Het Lauwersmeertoernooi is weer afzijnde dier. Nou net vanwege corona, maar om een hele andere reden. De velden die ben vies te droog. Hè. Er is te weinig regenval. Het is krijgt heer wat erop zit. Dus het is net verantwoord om het Lauwersmeer toernooi hier te spelen. Als de velden kapot skopst in het begin van het seizoen, dan wordt dat in de rest van het seizoen alleen nog maar volle minder. En dan worden de problemen dus echt steeds groter. En op een gegeven moment gaat dat zo ver dat het gewoon net meer verantwoorde voetbal is. Het is wel een domper voor de club en de organisatie. Twee verliezen komt ook al net terug in door de corona. En dit is voor de hele regio toch een prachtig toernooi. Er komen protte mensen op aan. Het is altijd beren gezellig. Voor de club is het echt hartstikke goed. Inkomsten natuurlijk. En dat is echt net verkeerd. Hè? Zeker gelet op de coronaperiode. Dus het is hartstikke schande. Maar we moeten dus verstaan broeken. Dus we moesten naar alternatieven zoeken. We hadden verkozen om samen in de gearworking met de voetbalclub in Twiesel om oefenwedstrijden te organiseren op het kunstveld. Hier in Kolm 2 oefenwedstrijden en in Twiesel 2 oefenwedstrijden. En op zo'n manier kunnen we die ploegen toch voetballen leren. En dat is hartstikke wichtig in de voorbereiding natuurlijk. Er moeten meters maken worden. En op deze manier kunnen we dat mooi in gearworking met Twiesel oplossen. Het komt wel vaker voor dat de velden te droeg binnen. Daarom denken ze bij de club al na over een eigen bereidingssysteem. Want ook al komt de Rijn, het is nog wel onwis als het veld goed genoeg is als het seizoen weer begint. Nou ja, dat hangt natuurlijk van het waar af. Er zal wel water vallen moeten. En het begint goed wat te dreppen, dus ik heb goede hoop. Maar op 10 september begint de bekercompetitie en we hopen dat er dan genoeg water vallen is. Dat het gas weer stevig genoeg is en dat het ondergrond weer goed genoeg is om te voetballen.